ben er ja. Nou, ja. Ja? Hoe gaat het? Dat heb ik nog niet goed gedaan. Ja? Niet zo dichtbij? Nee. Nee, gewoon terug. Ja? Waar ben je? Waar zijn we nu? Hier. Waar is hier? Bij oma. Oh, woont hij hier? En jullie kunnen draaien, hè? Ik heb een konijn. Maar dan gaat het niet allemaal. Heb je gedaan? Hey. Hallo mannetje, was jij op de slee? Ja, was je op de slee? Mooi, nergens tussen te drukken. Mama met. Dat kun je niet gedaan. Nee, als ik hem vasthoud niet. Maar dat is zo denk ik, dat is zo voorover glijden, dat springt eraf. Ja, en als je hem trekken bent, dan kun je ongeluk. Ja, papa. Ja, dat is ook mooi. Net als een foto. Zwaai maar. Ga maar zwaaien. Zeg maar dag mensen. Mensen. Dag mensen. Dag jongen. Doe je dan? Ja, PlayStation nog kapot. Sta je achter Marco? Huh? Sta je achter? Nog wel, ja. Je doet het niet eens. Nee, Brennan en ik wil je spelen. Ja, dan neem je dat mee naar beneden? Ja, Doe het goed. Wil je alleen spelen? ja. Waarom? Nou, een boertje spelen vind ik niet leuk. Waarom niet dan? Kijk eens aan. En dan plaats hem de hele tijd. Naam? Marco. Helemaal. Wat vragen jullie per zak, hè? 3,5 grote, 5,5 grote. 3 zakjes?